Ja, kijkers, goedenavond hier vanuit Koningslus. We zijn een beetje buiten het bebouwde kom. Ik loop naar de voordeur. Ik ben benieuwd of de mensen thuis zijn, want die rijdt net een auto weg. Ik ga eens even kijken of ik de bel kan vinden. En die ga ik nu eens even indrukken. We zijn hier in Koningslus. Bij Piet en Mia Geurts. En die krijgen een presentje aangeboden. Ik zal nog een keer bellen, voor de zekerheid. Altijd spannend, zo'n moment. Zijn ze thuis, zijn ze niet thuis? Want we willen graag natuurlijk een spontane reactie zien. Dus. Stefan, ik denk dat we er... Nog één keer bellen? We bellen nog één keer. Dan gaat de deur open. De sleutel gaat in het sleutelgat. Hallo. Dag Mia. Dag. Wij zijn van Omroep PNM. En Ja. de vraag is Pieter ook. Piet is net weg. Pieter is net met de auto Hij is weggereden. net weggereden. Ah, dat is jammer. Ja, we komen een bloemetje aanbieden. Een bloemetje. Ik zal het even aangeven, alsjeblieft. Oh. En dat is voor jullie allebei. Ja, dat is Want fijn. Piet doet heel veel werk bij de stichting Welzijn voor Inwoners Koningslust. Ja. Maar dat stopte met, hè? Daar stopt het met. Dat stopte met, ja. Oké. Nou, we hebben een bloemetje gekregen, hebben een aanvraag gekregen van Lies. En Ja? dat weet je al voldoende. Ja, dat ben ik voldoende. En daarom zijn we hier. En je bent nou live op tv, dat had ik Oh, eigenlijk jee. direct moeten zeggen. Had ik dat geweten, hij heeft me nou al goed gedaan. Ja, maar we willen geen spontane reactie. Dus ja, bij deze. Ja, dank u In wel. elk geval, ja, ook namens Omroep PNM natuurlijk. Ja, dank u wel. Fijne kerstdagen Ja, en een gezond 2022. voor u hetzelfde. Ja, En voor u ook, toch? Dankjewel. oké. Ja? Ja, dankjewel. Dank, Jo, Hoi. hoi. Ja, luisteraars, dit was vanuit Koningslus. En nu gaan we weer verder naar het volgende adres. En we zeggen niet waar we naartoe gaan, dus dat is een verrassing. Ja, kijkers en luisteraars, daar zijn we weer. Ergens in Koningslus. We lopen nou langzaam naar de deur. Ik heb de microfoon in de aanslag. Bloemetje bij me, dus dat komt helemaal goed. Nummer 43. Even kijken of we de bel... Ja, dat valt allemaal... Ik heb 3 keer gebeld, dus dat zou eigenlijk voldoende moeten zijn. Een mooie toef voor de deur. Ik zal even kijken of er iemand thuis is. Spannend. Niet schrikken. Ja, wat is het? Omroep PNM. Wat is dat dan? We zijn op zoek naar Annie. Is Annie ook toe? Oh joh, moment. Kom maar binnen. Nee, we doen het hier aan de vuurdeur. Als het... Oh ja, oké. Ja, kijkers, we zijn nu in afwachting op Annie Bos. Annie Bos is, zit ook in het comité dorpsvoorziening hier in Koningslus. Dus, en daarvoor is dit bloemetje. En dus even kijken of Annie tijd heeft om even naar de voordeur te komen. Ik kijk even in de camera, naar de cameraman Stefan. En daar... Ze komt eraan, dus we moeten er even wachten. Want ja, het is natuurlijk, als je op tv komt, dan moet je natuurlijk ook wel eventjes kijken dat het ook allemaal wel goed eruit ziet. Ondertussen wordt hier behoorlijk, want we staan weer buiten de bebouwde kom in Koningslus. Er komt af en toe een auto voorbij gereden. Eens even kijken. Ja. Dat is altijd lastig, live tv.
En daar komt Annie aan. Annie, goeie niet schrikken. We zien van Omroep PNM. Ja. En we komen jou een bloemetje aanbieden. Oh. Ja, niet schrikken van het licht, want je bent live op tv. Bij Omroep PNM. Bloemetje Op de zak. op de sokken. En kijk, ja, dat is een bloemetje van Lies. Want jij doet allerlei activiteiten voor de dorpsvoorziening in Koningslust. Hè? Ja. Kun je er iets over vertellen? Nou, de dorpsvoorziening, dat is de dorpsontmoeting. Oh, de dorpsontmoeting, sorry. Maar ik ben inderdaad bij het bestuur geweest van de stichting Welzijn, van de dorpsontmoeting Ongerveld. Oké. En wat ik doe, ja, dat is met het stukje besturen. En soms ben ik bij de activiteiten van de dorpsontmoeting, soms bij andere activiteiten. Maar dat is leuk werk, hoor. Dat is, de mensen, zeker nou merk je dat in coronatijd, dat de mensen dat echt ontzettend waarderen. Ja, dit is een stukje waardering in elk geval. En ja, Lies, die ken je wel. Ja, die ken Dus dat komt helemaal goed. Ja, wij doen dat van de Omroep PNM. Dus daarom zijn we even vanavond gekomen. Het is iets later geworden, omdat we wat meer adressen hadden. Maar ik hoop in elk geval dat het bloemetje een mooie plek gaat vinden. Nou, dat zal het heel zeker. Ja, dat is mooi. Oké. Ik dank Ja, graag gedaan. Lies, en ik denk dat het namens de stichting Ja. is. Dus ik, Nou, fijne kerstdagen. Goed 2022. En ja, blijf gezond. dat hopen we dat gaat lukken. Dankjewel. Ja, kijkers, we zijn op ons laatste adres gekomen in Koningslust met een bloemetje. En ja, we gaan eens kijken of degene die we een bloemetje willen aanbieden, of die thuis is. We lopen nou weer langzaam naar de voordeur. Niet schrikken, goed volk. Oh, goeiedag. Dag, Anja van den Broek. Van de boer. Van de boer, sorry. Ja, wij zijn van de PNM en wij komen bloemetjes aanbieden. We hebben een bloemetje, in elk geval, we bieden het bloemetje aan namens Lies. Oh, ja. Ja, die had gezegd dat ik thuis moest zijn. Ja, precies. Want je bent ook werkzaam geweest in een werkgroep. Kun je daar iets over vertellen hier in Koningslust? De werkgroep De Stichting Welzijn Bevordering Inwoners Koningslust. Heb ik Precies, mee in de die. werkgroep. Ja, die naam was ik even kwijt, sorry. Ja. Kun je er iets over vertellen, wat je daar hebt gedaan? Of? Nou, ik heb daarmee gewerkt voor de huishoudelijke hulp, de dingen. En ja, voor de dorpsontmoeting. En ja, alle dingen die over het die dorp... belangrijk zijn voor een plaats als Koningslust, denk ik. Ja, hè? voor het welzijn van de inwoners van het dorp. Oké. Dus daar proberen we van alle ja, het is dan hoofdzakelijk ging het over de ouderen, maar het gaat ja, eigenlijk ook wel over alles. Ja. Nou ja, dat bloemetje wordt in elk geval aangeboden, want je gaat de werkgroep vanwege privéomstandigheden verlaten. Ja, tijdelijk, ja. Tijdelijk, In ieder geval voorlopig. Zo, Voorlopig, oké. Ja, ja. Dus daarom zijn we aan de deur gekomen. Je bent ons laatste adres in Koningslust, daarom moesten we eventjes zoeken. Ja. Dus, maar we hebben het gevonden. En ik Ja. hoop in elk geval dat hij met de kerstdagen een mooie plekje gaat vinden. Ja, zeker. Ja. En in elk geval heel veel sterkte voor 2022.